goedemorgen. Mooie vrijdagochtend in de regio van Amerika. En ik rij mijn allereerste Land Rover liefde. Een Range Rover Classic. Vergeet dat nooit meer. Ik was 13 jaar, begon bij het garage in het dorp. En die hadden een Brooklyn's Green Range Rover Classic. De DM werd die genoemd, want dat stond in zijn kenteken. Een van de vele omgebouwde Classics. Ja. Geïnfecteerd en nooit meer losgelaten. 14 jaar geloof ik, heb de motor gewisseld. Ja. Dat moest het gewoon worden. 18 jaar. Er stond een Range Rover bij ons thuis. Vergeet nooit meer dat ik afreef van mijn rijexamen en dat de examinator zei: en wat staat er bij jou op de oprit? Een Golfje? Een Knet GSI? Ik zeg nee. Een Range Rover Classic van 81, Sahara Dust. Een oude van het Zwitserse politie. Vergeet nog een Vitesse V8 erin. Oh. Mooi V8 geluid, maar dat waardeerden niet alle buren. Maar ja. Ja, en nu ja, rij ik mooi rond hier. In Amerika, mooie Range Rover Classic. Eentje die ik uit de rij heb gepakt van de auto die te koop staat. Een omgebouwde Range Rover Classic. Een 93 SEI. Oorsprong in Zwitserland. Komt van Emil Frey af. Ja, nog geen 2 ton gelopen. Mooi dat SE, dat wortelhout in het dashboard erin. 3.9 V8. Viertrapsautomaat. Rijdt heerlijk. Wel een omgebouwde auto. Voor 2000. Zitten dus wat kanttekeningen aan met die 2/3, 1/3 regeling. Maar dat zijn details. Hij rijdt gewoon heerlijk. Ik ervaar het gevoel van lang geleden weer. Toen was ik 18, 19 jaar en mocht ik wel eens van de toenmalige garage waar ik bij hobbyde wel eens een auto meenemen. Ja, nou, nu rijd ik erin. Ja. Beetje jeugdsentiment, denk ik. En ik vind het prachtig dat die auto's zo geliefd zijn. Maar we krijgen ook van die liefhebbers over de vloer. Vandaag ook een vader en zoon. Bart en Rien, helemaal weg van Classics. Ja, prachtig. Echt top. Ja, en ik 50 jaar deze week. Proficiat voor iedereen die een Classic rijdt, zullen we zeggen. Fijne dag en tot de volgende. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you.